kijkt naar een nieuwe video. Vandaag ga ik met Lisa Aziatische snacks testen. Aziatische snacks testen. Zoals jullie misschien wel weten zijn we maanden geleden naar Rotterdam gegaan. We waren een weekendje weg en zijn we ook naar de markthal gegaan. En in de markthal zit een Aziatische supermarkt. En daar hebben we eigenlijk allerlei snoep, chips, koekjes gehaald. En die gaan we nu voor jullie testen. Met welke wil je beginnen? Nu heb dit aan het lekkerste. Ja, ik weet het echt niet. We beginnen wel met deze. Is het een watermeloen? Nee. Het lijkt wel watermeloen, maar ja. Ook wel een beetje van peer. We gaan met deze beginnen. De guava candy. Ik denk gewoon een zuurtje. Ik hoop het niet. Ja. Nou ja, als het lekker is, hebben we een heel zak vol in ieder geval. Unique taste. Oh, hè? Hij lijkt wel anders op de verpakking. Kijk. Ja. Ik dacht echt een zuurtje. Eigenlijk zacht. Ja, ik dacht een hard snoepje. Ja. Ik vind het lekker. Hij is best lekker. Waarom is die vitamine snoepjes achter? Ik vind een beetje appelsmaak. Oh. Maar je krijgt weer niet weg. Ja. Ik heb laten zien hoe het eruit ziet. Ik vind hem lekker. We hebben een beetje de kleur van een pistache. Maar het lijkt wel op een pistache natuurlijk. Ja. Ik ga niet weg. Denk ik? Ja, de volgende. Ik ben heel erg benieuwd naar deze. Ik heb ook geen idee of het snoep, chips of wat dan ook is. Ik denk de chips. Ja, weet ik niet. Misschien in die kleine rolletjes of zo van die schijfjes. Nee. Maar wel. Krijg hem niet zo. Misschien is het gaan. Komt hij nog? Nee, blijft niet. Zo zien ze eruit. En ik ben heel benieuwd wat het is. Halfvlees. Ja, de rest is allemaal... Dat lijkt wel Chinees wat erop staat. Hongkong. Japan. China staat er ook wat op. Even kijken. Maar zullen we één openmaken? Ik weet niet wat het is. Hè? Het lijkt wel een hostie of zo. Ja, vanuit de kerk. Een kleine schijfje. Oh, ik ben hier wel een beetje bang voor. Het stinkt toch? Ik weet het niet. Ik ook niet. Ik kan niet gelijk zeggen, gadverdamme. Nee. Dat is niet lekker. Nee. Deze is echt niet lekker. Nee. Als je erin door je niet het eerste hapje valt mee. Ik heb een beetje het gevoel van een smoothie wat opgedroogd is of zo. Nou, het smaakt wel naar vruchten, maar nee. Ja, het smaakt wel naar vruchten. Dat wel. Maar ik weet ook niet wat. Ik denk echt gewoon een opgedroogde smoothie of zo. Ja. Nee, die is echt niet lekker. Zullen we dit gaan doen? Want dit is het foodwiel. Nee, heel gummy. Misschien is het wel gewoon van die Haribo. Ja, ik denk het haast wel. Ja. Gummies. Oh, gummies dus. Nou, dat is altijd wel goed. Oh. Cheers. Nou, dat smaakt denk ik wel. Nou. Ik vind er bijna geen smaak uit zit. Ik weet niet wat dat smaakt, maar nee. Ja, het was naar bestjes, maar druiven. Niet heel bijzonder. Ik vind er heel weinig smaak aan zitten. Maar het is niet... Het is niet vies. Nee. Nee. Dat niet. De volgende. Garnalen, alsjeblieft. Ja, ik dacht dat het een krab was hoor. Ja, prawn. Dat is al garnaal. Ja. Chippies. En flash. Ja, dat zal mij net als net Ja, hebben. inderdaad. Het stinkt. Ja? Nu al. Misschien moet je niet. Oh, maar het ruikt een beetje naar, ja, kroepel. Ik weet het niet. Het stinkt. Ik denk dat ik zo echt een glas water nodig heb. Oh nee. Oh, die ga ik ook niet verder eten hoor. Nee. Oh.
Oh, dit is echt vies. Nee. Nee. Lang leven de water. Het is gewoon te sterk die smaak. Ik vind het echt niet lekker. Oeh. Nee. De eerste was nog echt het best. Dat was echt lekker. Ja, de eerste was lekker. Nee. Oh. Nou. We hebben er nog 3 Dit over. hetzelfde is als de eerste. Koekjes. Iets met kip. Dus er staan kippoten op. En iets met aardbei. Ik denk dat deze allemaal wel meevallen. Ik denk die het minst. Dus dat lijkt mij het minst bijzonder. Ja, Dus niet meer beginnen. ja, dat is goed. Ja. Ik wil niet met die eindigen voordat het niet lekker is. Ja, dan eindigen we met die. Maar ja, dat kun je altijd nog weer. Snoepje. Dat is ook zacht. Ik verwacht dat daar harde snoepjes in zitten. Ja, waarom zit er anders in verpakking toch? Ja. Ah. Het is een hartje. Kijk. Ik krijg... Ja. Oeh, wel heel sterk. Oh, het is echt een hartje. Wat Ja. leuk. Kijk. Ik vind het wel lekker. Ja. Chewy. Ja. Het blijft wel allemaal tussen je tanden zitten. En dat is leuk. Maar smaakt wel. Ja. Ik vind wel grappige dingetjes. Lekker. Leuk om in een tas mee te nemen. Ja, handig. Gewoon Ja. kleine snoepjes. En ook allemaal Ja, per ook wel. stuk verpakt. Oké, dan nou de kip. Ja, de kip, koekjes, chippies. Geen idee. Kijk, ik zal het even laten zien. Oh ja. Dus daar kippenpoten op. Zal dat in, ook in zakjes zitten? Overal zit calcium in. Ik denk dat het gewoon 1 zakje is. Ik denk niet dat we die behouden. Nee. Ja. Visjes, kleine visjes. Oh, maar gelukkig niet zo groot. Oh, ik heb een greepje af. Dat is heel leuk. Ik weet het niet. Het is niet vies. Die ene chips was echt vies, maar deze zijn nog best lekker. Ja. Het is gewoon Ja. chips aan de kipsmaak. We zijn alweer bij de laatste aangekomen en dat zijn deze koekjes. Volgens mij zijn het kinderkoekjes. Ik denk dat die wel lekker zijn. Ja, ik denk het ook wel. Met iced jam biscuits. Ja, ze zien er ook wel schattig uit op de afbeelding. Maar ik heb het gevoel dat ze veel kleiner hierin zullen zitten. Ik heb het idee dat van die van zijn of zo. Ik weet niet. Oh, het zit in de bak. Oh, dat dacht ik al. Oh, ze zijn niet. Dat zijn van die hele schattige. En we hebben ook verschillende smaken, of tenminste in ieder geval verschillende kleuren. Leuk. Nou. Dat is lekker. Ja. Ik vind het niet zo lekker. Ik jouw smaak niet. Misschien heb ik de verkeerde kleur. Oeh, had je bijna gelukkig. Dit is beter. Ik vind het lekker. Echt lekker. Welke had jij dan niet? Lichtroze? Ja. Dan heb je deze twee nog. Dit waren alle Aziatische snacks. We hebben een stuk of, wat is het, 7? Ja, 7 stuks hebben we getest. En ja, in totaal was ik voor alle snacks bij elkaar kwijt €7,34. Dus totaal niet duur eigenlijk. Want ja, in die zakken zit ook wel heel veel in. Ik vond het over het algemeen wel lekker. Er zaten enkele dingen tussen die echt niet lekker. Vooral die chippies, dat was, nee, dat was echt niet lekker. Maar ja, vooral die eerste, dat vond ik denk ik de lekkerste. Ja, ik vind de koekjes heel lekker. Ja, nee, die vond ik er nog wel een beetje tegenvallen. Ja. Nee, voor mij waren de eerste de beste en voor jou eigenlijk dus de laatste. Ja. Ja, ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Mocht dat zo zijn, doe dan een duimpje omhoog. En mocht je geen video meer willen missen, druk dan vooral op abonneren. En ja, mochten jullie nog tips hebben voor video's, laat het dan hieronder weten in de reacties. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video. Daag! Hallo!